good, good. Hi, I'm in Amsterdam now, and I'm very happy to say that I'm at Wayne's class in Amsterdam. And Wayne has agreed that we can introduce you to his body readings, which will start right now. He just walked in, so I'm very happy to share that with you. And let me see if I can do this. And enjoy. Review body reading. We gaan beginnen met lichaam lezen. What we're seeing in the body is the effect of energetic circulation. Wat we in het lichaam zien is het effect van energetische circulatie. Right? We are the breath of life. We weten dat er een uitademing is in de adem. And we have an inhale in the breath. En we hebben een inademing in de Exhale adem. down the front. Uitademen aan de voorkant. Inhale up the back. En inademen langs de achterkant omhoog. So we can use that simple message We gebruiken deze simpele boodschap in observing the body. terwijl we het lichaam observeren. Down and in, up and out. Naar beneden en naar binnen, naar boven en naar buiten. And we said yesterday, when the feet are turned toward each other, En gisteren hebben we gezien dat wanneer de voeten naar elkaar toegedraaid liggen, that the descending energy has tightened and there's stress. So we want to use something to help the exhale. dat er een spanning is in de dalende energie, dus we willen iets doen om de uitademing te helpen. When the feet are turned outward, Wanneer de voeten naar buiten gedraaid liggen, then we know that the inhaling energy, the energy that goes up and out, has some tension pulling these feet wide and out. dan weten we dat de inademende energie die naar buiten en naar boven gaat, spanning heeft en de voeten naar buiten trekt. So we can use, very simply, a two-flow or anything that helps the inhale. Dus we kunnen een tweestroom gebruiken of alles wat een inademing helpt. You know, my friends, we're all here because we want to help. We zijn hier allemaal omdat we hulp nodig hebben. We want to help ourselves. We want to help each other. We willen onszelf helpen en we willen elkaar helpen. Okay? So let's keep it simple so we always feel the ability that we have the understanding and the ability to do something that's going to help. Laten we het simpel houden zodat we het begrip en de mogelijkheid hebben om werkelijk iets te doen. And so you simply learn a descending flow and an ascending flow. You're going to help every project in the body. Dus leer gewoon een dalende stroom en een stijgende stroom. Dan kan je elk project in het lichaam helpen. By definition, Per definitie. there is not one condition that is not either exhaling project or inhaling project. Er is niet één toestand waarin er geen uitademproject is of een inademproject. So when you learn a one flow and its 3 steps, Als je een éénstroom leert, en het zijn 3 stappen, and the two flow with its 7 steps, en de tweestroom met zijn 7 stappen, you can help everything. kan je alles helpen. We're going to find out 10 in Jinjutsu is a very powerful number about abundant life. En we gaan zien dat 10 een heel belangrijk nummer is over uitbundig leven. All right. So now as we look at the perfection of her body, Nu kijken we naar de perfectie van haar lichaam. what do you see? Where would you assist? The exhale or the inhale? En waar zou je willen assisteren? Uitademen of inademen? She looks pretty good. She looks like she's pretty harmonized, doesn't she? Good for you. Ze ziet er erg harmonieus uit. There's a little bit of a turnout here, so you might think about the right number 2. Je zou aan de rechter 2 kunnen denken omdat de voet iets naar buiten is gedraaid. Right foot out, right 2 knee. Rechtervoet naar buiten, rechter 2 nodig. Okay? And the left foot is actually pulling. We're talking about you, not to you. Okay? We spreken over jou, niet tegen jou. And the left foot is also pulling a little bit toward that right side. So again, this inhaling principle. En we zien dat de linkervoet ook een beetje naar rechts wordt getrokken. Weer dit inadem So a project. 2 flow on the right side would be really good. A 3 flow would also help. Een driestroom zou helpen, ja. And the 3 is going to help both the exhale and the inhale. Want de 3 helpt beide I see. Yes, uitademen en inademen. Eva? So the left foot is pulled to the Right. actually to the
Yes, to the inside. Could you say also that it is exhaling need from the left side, inhaling need from the Yes, right side? and that's what Peter was just saying. Oh, You I could couldn't- use the I didn't- three flow. Yeah. I couldn't hear. The three flow will address both this inhale and this exhale need. So you could look at Thank that. you. I couldn't hear. De Oh, drie, good. de drie stroom zal beide helpen. Uitademen en inademen. And we can also note, are they both sort of tending to the right or are they both tending toward the left? Neigen ze buiten naar rechts of neigen ze beide naar links? That message gets you more into the supervisory story. Dat is meer een beheerdersverhaal. Now, when I look to a body, Als the ik first thing I look at is the main central vertical. Wanneer ik naar een lichaam kijk, kijk ik eerst naar de hoofdcentrale stroom. How well is that body conforming to this line of energy? Hoewel past het lichaam zich aan deze lijn van energie. Remind me of your name here. Ina. And so Ina's showing a little bit. You have to see this from the ends to really get a clear picture. Je moet werkelijk aan de uiteinden komen staan om daar een helder beeld van te krijgen. But from either end, you'll see that there's a little shortness in the right side of her neck. Dan zal je zien, van welke kant dan ook, hoofd- of voeteneind, dat er een kleine behoefte is aan de rechterkant van haar nek. It's Deze just- iets korter. It's just very slight. I'm being really critical now. Het is heel klein beetje, maar ik ben nu heel kritisch. So when it's pulled tight right here, the head is going to be pulled to the right side. Als er hier spanning zit, wordt het hoofd naar de rechterkant getrokken. So I may want to choose a flow that uses the right 12 Dus ik zou een stroom kunnen gebruiken waarin de rechter 12 betrokken is. to give her some additional length on the right side of her neck. Om haar een beetje toegevoegde additional link te geven. Length, additional length to the Length. right side of her neck. Lengte. Length, oké. Om wat lengte toe te voegen aan de rechterkant van haar nek. Okay? Good. Now, a couple of other really simple things in body reading. Nog een paar simpele dingen in het lichaam lezen. We look at the waistline, We kijken naar het tailleniveau. knowing that we're talking about heaven above the waist, We weten dat we spreken over hemel boven de taille earth below the waist. en aarde beneden de taille. And we like for heaven and earth to be balanced. We willen dat beide in balans zijn. Again, she's showing good balance. Ze laat goede evenwicht zien. But sometimes in working with people, you'll see that they have more of an accumulation above the waist. Maar soms zie je wel eens dat er meer ophoping is boven de taille. Where there's more tissue, there's more energy. Waar er meer weefsel is, is er ook meer energie. Energy is the leader. Tissue follows energy's lead. Energie is de leider en weefsel volgt de leiding van energie. So if there's more tissue, a larger mass above the waist, you know you want to help that energy to go down to balance it with the energy below the waist. Als je weet dat er een grotere massa weefsel is, hoeveelheid weefsel is boven de taille, dan wil je die helpen naar beneden te dalen. If the body is larger below the waist than above the waist, Als het lichaam groter is beneden de taille dan boven de taille, then you're going to want to bring energy up to balance below and above. dan wil je de energie naar boven brengen om evenwicht beneden en boven te verkrijgen. As above, so below. Zo boven, zo beneden. With that story then of above and below, you can again use the one flow and the two flow to bring those into balance. Dit verhaal van boven en beneden kun je de 1 en de 2 stroom gebruiken om evenwicht te creëren. To balance heaven and earth. Om hemel en aarde in evenwicht te brengen. Okay, so I look at this line, and then I look at the two supervisors, the Trinity. Ik kijk naar de hoofdcentrale stroom en dan kijk ik naar de beheerders. I look at above and below the waist. En ik kijk boven en beneden de taille. And then the next place I like to look are the hands. En dan vind ik het ook prettig om naar de handen te kijken. Now, I don't know if you noticed, how do you spell your name? Inga. Inga, good. I don't know if you noticed Inga's hands before, but she had her hands closed Ik weet niet of je het gezien before I hebt, moved them. maar voordat ik haar handen verplaatste, waren ze gesloten. So, reviewers, what does this indicate? What is in need? Wat is hier dan nodig? For me, it's some umbilicus, It's but they're the- kind of loose. One at a time, please. They were kind of loose like this, Yeah. but just kind of
asking for energy to the umbilicus energy. That's how I... It is the umbilicus. First of all, I want to say, look at the body again. Kijk weer naar het lichaam. Just front and back. Voorkant en achterkant. So what does the palm belong to? The exhale or the inhale? Waartoe behoort de palm? Inademen of uitademen? Belongs to the exhale. Uitademen. So when the exhale is tight, En wanneer er een spanning zit in de the hand uitademing, will curl. gaan de handen naar binnen krullen. Maybe even forming a fist. Misschien vormen ze wel een vuist. When the inhale is shortened or tight, Wanneer de inademing kort of gespannen is, the hand will be drawn backwards, and sometimes, wordt de hand naar achter getrokken. and sometimes when people put their hands on the table, their fingers rise upward. En soms wanneer mensen hun hand op de tafel leggen, dan gaan hun vingers naar boven. And you'll see the tendons here pulling those fingers upward. En dan zie je die pezen hier die aan die vingers trekken. So that lets you know they need inhaling help. Dat weet je dat ze inademhulp nodig hebben. Okay? It's just the opposite in the feet. En in de voeten is het tegenovergestelde. Tendons in the feet showing indicate the front of the body and the exhale is tight. Pezen die zich laten zien in de voeten is aan de voorkant van het lichaam en een uitademproject. And when the feet curl down, En wanneer de voeten naar binnen krullen, that's indicating inhaling need because the sole of the foot belongs to the back, to the inhale. dat is een inadembehoefte, want de voedsel behoort tot de rug. Now I'm going to take a moment with that and talk about the umbilicus and diaphragm function energies of text 2. We zullen even over navel- en middenriffunctie spreken uit tekst 2. In text 1, we use the one flow for all of the exhales of the body. In tekst 1 gebruiken we de 1 stroom voor alle uitademing And the two flow for all of the inhales. en de 2 stroom voor alle inademingen. In text 2, we're going to have two flows. En in tekst 2 hebben we 2 stromen. The umbilicus function energy helps all of the descending energy, De navelfunctie-energie helpt alle dalende energie. and the diaphragm function helps all of the inhaling energy. En het middenrif-energie helpt alle At the inademenergie At the sixth depth level. op het 6e diepteniveau. So in the cause, I see your mind there. So in the cause and effect world, In de oorzaak en gevolgwereld. when we give the umbilicus flow of text 2 to help the exhale of the breath of life, Wanneer we de navelstroom krijgen die de uitademing van de levensadem helpt, it's going to harmonize all of the inhales of the ascending body. dan gaat het alle inademingen van het lichaam helpen, alle stijgende energie. And the diaphragm function energy, En middenriffunctie-energie, sixth depth, 6e diepte, breath of life, levensadem, is the inhaling energy of the non-physical body is de inademenergie van het niet-fysieke lichaam, that helps all of the exhales in the physical body. dat alle uitademingen in het fysieke lichaam helpt. Cause and effect. Oorzaak en gevolg. So we'll play with that. Daar gaan we Okay. mee spelen. So in the hands, when the hands are in this cupping, Wanneer de handen zo als ze gekropt liggen. I think it was Philomena who first called this the igloo position. Philomena was You know, geloof igloo? ik degene die zei dit is de iglo-positie. Okay? So when the hand is cupped, or even in a fist, Als de hand zo als een iglo is of zelfs als een vuist, you know that body needs an umbilicus flow. dan weet je dat dit lichaam een navelstroom nodig heeft. Now, I want to say about umbilicus. Babies sometimes come in like this. Over navelstroom. Baby's worden soms zo geboren. And in some ways, that's even expected or appropriate. En op een bepaalde manier is dat ook wel verwacht of terecht. Because that new life is developing its body. Want dat nieuwe leven ontwikkelt zijn lichaam. And the umbilicus function energy is going to be used for everything about our physical bodies. En de navelfunctie-energie zal worden gebruikt voor alle fysieke behoeften in het lichaam. Tomorrow, when we get into these two flows,
Morgen gaan we deze twee stromen zien. The umbilicus is for everything about my physical nature. De navelfunctie-energie gaat over alles van mijn fysieke natuur. The diaphragm is for everything about my non-physical nature. En het middenriffunctie-energie gaat over mijn niet-fysieke natuur. Everything about me that's not tissue, but my emotions, my spiritual life, everything about the non-physical part of myself, the diaphragm will help. Alles wat niet fysiek is, mijn emoties en alles wat Spiritual life. en mijn spirituele leven, alles wat niet fysiek is, daar werkt de middenriffunctie-energie. So that's another very simple way to begin your study and your practice. Het is dus een eenvoudige manier om je studie en je praktijk te beginnen. If this person is indicating some physical project, Als hier een fysiek project wordt gezien, use the umbilicus. gebruik de navelstroom. If they're having spiritual or emotional or psychological needs that are not manifest in physical but in my energetic being, you're going to use the diaphragm. Als er spirituele of emotionele Most of of the niet time it's both. fysieke projecten aanwezig zijn, dan weet je dat je de middenrifstroom When they kunt come to gebruiken. Well, I agree with you, and most of the time it starts in the energetic body. Thoughts that become the disharmony of the physical body. Okay? Yeah, I was still translating when she asked the question or something. So I missed the part. So I missed the part. Please, Reese. What? I said most of the time when someone comes to you, they have both problems. Both the physical and emotional. Meestal als iemand naar je toe komt, hebben ze beide, en fysiek en emotionele projecten. And I want to acknowledge that, yes, we know that all this harmony begins in the thought process, in the energetic world. En we weten dat alle emotionele projecten op het denkniveau ontstaan. And then demonstrates in the physical body. En het laat zich dan in het fysieke lichaam zien. So I would think then that you start with the energetic. Okay, you start with the energetic. Ik zou dan met het energetische beginnen. You do both. The truth is you're always dealing with both anyway. Je hebt altijd met beide te maken. So here, I'm hearing for bus line project. That's what I Ik saw. hoor hier I've been een looking at it. borstniveau project. So I'm going to start with the first method of correction. Dus ik begin met de eerste correctiemethode. Today we're going to talk about methods of correction, 3 of them, and they're very powerful. Vandaag gaan we het over de 3 correctiemethoden hebben die heel krachtig zijn. Some other things, someone keep me on, please, on the time, because I want to stay at 9 o'clock today. 5 minutes? Okay. Thank you. Thank you. So, in the methods of correction, In de correctiemethode you're going to once again be dealing with spirit, mind, and body. Bus line, waistline, hip line. heb je te maken met geest, verstand en lichaam, borstniveau, tailleniveau en heupniveau. They are very powerful, and I use them a lot in my practice. Ze zijn heel krachtig en ik gebruik ze veel in mijn praktijk. Oh, Inga, that's so wonderful. Thank you. It's that nice little treasure you left there for me to find. You had on the back or on the front you found? The back. The 9 and 10 or what? 11. 11 and 22. Can I ask something about, A little louder, please. yes, first method of correction, when they changed the books, they did put some more information in the new textbooks, Did they? a little bit. What is that new information? No, maybe it's not a new information, so when, on the page of the first method of correction, there's an indication if when the 1 is full, then the energy will reverse. Do you know about that? Can I see it? Yes, I can. I don't know about Maybe that. later. Okay. So the question is, do we first open the 1 before doing the first method of correction? No, I don't. You can. You know, again, my friends, there is a tendency in our world right now to start making more rules. Er is een neiging in de wereld om meer regels op te stellen.
So I'd like to be on record. Please quote me. En ik wil dat jullie dit voor mij You citeren. got it. Oh, Go good. ahead. Ik wil dat het opgenomen wordt. If someone states a rule in a Jinjinjutsu class, Als iemand een regel formeert in een Jinjinjutsu klas, I'd suggest that you raise your hand and say, I'm sorry, I thought I was in a Jinjinjutsu class where there are no rules. en dan wil ik dat je je hand opsteekt en zegt, ik dacht dat ik bij Jinjinjutsu was en daar zijn toch geen regels. All rules are born of fear. Alle regels worden geboren uit angst. Simply. Heel simpel. And again, page 1 of our textbook said, no rules. En op bladzijde 1 in ons tekstboek staat geen regels. So please, allow yourself the freedom En alsjeblieft sta jezelf de vrijheid toe to know that you have no rules, you're an artist, and you can approach the body, yours or anyone else's, with Jinjinjutsu, knowing that you have that freedom. en weet dat je als kunstenaar deze vrijheid hebt en dat je geen regels nodig hebt om Jinjinjutsu uit te oefenen. Now, Eva, I would acknowledge that there are times when it might be appropriate to help the descending energy to open so that when I send it down, it will move downward more easily. Het kan soms in sommige gevallen van toepassing zijn dat ik eerst de een open om de dalende energie te helpen voordat ik naar een andere stroom ga. But it's not, I have to. Maar het is geen regel. Okay? Yes, because I have a study group and sometimes people ask questions. I hope so. That's what study groups are about. We ask questions. Exactly. So I didn't know. That's why I asked the question. Yeah. Thank you for the answer. First method of correction clears the bus line. De eerste correctiemethode zuivert borstniveau. And I like to use it to take the history out of the body. En ik gebruik het om de geschiedenis uit het lichaam te halen. There's a lot of talk in our world today about issues of recovery or survivors. Er wordt veel gesproken over overleven. Is anyone in recovery in this room? Of what? All of us are in recovery. All of us. Is iemand herstellend in deze zaal? Nou, iedereen. Every day. Elke dag. Okay, so I acknowledge that some of us have much more horrible stories from which we're recovering. Absolutely. Ik geef toe dat er mensen zijn die absoluut verschrikkelijke geschiedenis hebben meegemaakt. We want to be sensitive and compassionate about that. En daar willen we gevoelig en mededogend mee zijn. And we're all recovering. En we herstellen allemaal. From abuses. Van misbruik. Sometimes even self-created. Soms door onszelf gecreëerd. We're all recovering from our misunderstanding of life. We herstellen allemaal van ons onbegrip van het leven. There. So I guess I'm gonna have a request today, especially, folks. Let's speak in Dutch. I like hearing the English, but we're on a time thing today. Let's go in Dutch. Then Anouk can translate for me, and it'll be more efficient with our time. All right? Thank you. Zo, ik kan me voorstellen dat de eerste correctiemethode ook een hele sterke stroom is voor geschiedenissen die voor jou hebben plaatsgevonden. Dus Vorige leven. ja, nou nee, ik denk nu eigenlijk meer aan familiegeschiedenissen. Dus Oké, so mag ik even eventjes ik stel me voor dat I imagine that the first method of correction also helps other histories like family histories. All history. Alle geschiedenis. Everything about the past. Alles over het verleden. The first method will help to clear the past. De eerste correctiemethode helpt het verleden te zuiveren. And we've already defined the past. En we hebben het verleden al genoemd. The past is everything prior to this inhale. Het verleden is alles wat voorafgaat aan deze inademing. That's all there is. Meer is er niet. Everything prior. I don't care if you're talking about genetics. Het maakt niet uit of je over genetisch hebt. Or generational energies. Of energie van generaties. Or anything from your past.
of alles van je verleden. The first method will help to release it. De eerste correctiemethode helpt dat te bevrijden. When we talk about it, I'll explain why. En ik zal u uitleggen waarom. Okay? Ik geloof dat alleen de linkerstroom in het boek staat. Is dit de reden? Omdat het verleden loslaat? Of doet hij ook wel eens de andere kant? I believe in the book there's only the left flow illustrated. Is that because it is about the past, or do you also do the other side? Great question. Thank you. Both sides are available. You simply mirror image and turn it over and do the right flow from the left side. Je kunt beide I'm kanten doing doen. now. In dit boek staat de linkerstroom en die kan je spiegelen om de rechterstroom te doen. What Mary infers when she gives you only that left flow Wat Mary bedoelt wanneer ze alleen jou die linkerstroom geeft, is that that's the one most people need. dat is dan degene die we het meest nodig hebben. Notice that in the textbook, in general, Merk op dat in het algemeen in de tekstboeken most of the flows that are illustrated are left flows. zijn de meeste stromen linkerstromen. Why? Waarom? Because most of us are left brain dominant. Omdat de linker hersenhelft bij ons het meest gedomineerd is. Most of us are right-handed. De meeste van ons zijn rechtshandig. Most of us are right eye dominant. Of rechteroog is dominant. Most of us are left brain dominant. Bij de meeste mensen is de linker hersenhelft dominant. We're all logical. We zijn allemaal logisch ingesteld. Right? We all like to think we're being logical. En we vinden het ook fijn om te denken dat we logisch zijn. That does not mean that there won't be times when the right flow is needed. Dat betekent niet dat dat de rechterstroom niet nodig is. Just that most of us first come from our left brain. We komen van onze linker hersenhelft. So that's why mostly she has left flows illustrated. Daar staan de meest linkerstromen geïllustreerd. Because of the mediator, which we talked about. Vanwege de bemiddelaar. If you do left or right, Als je links of rechts doet, ultimately the mediator is going to bring the left and the right back into balance anyway. zal de bemiddelaar uiteindelijk links en rechts in evenwicht brengen. Ruben? Kijk je dan ook voordat je begint te behandelen of je links of rechts bent? Of aan welke kant dat je begint? Do you, before you start treatment, also ask, are you left-handed or right-handed? I don't have to. Hoef ik niet. I listen to the pulse. Ik luister naar de pols. And if the pulse of the left is stronger, En als de linkerpols sterker is, then I know they're left brain dominant. dan weet ik dat het linker hersenhelft dominant is. If the right pulse is stronger, En als de rechterpols it's telling me that they need right now, they need that right side help. hebben ze nu rechterkant hulp nodig. I also like the fact that I don't have to keep records of my clients. Ik hoef ook geen status bij te houden van mijn cliënten. Every day they come to see me, they bring me their record. Elke dag brengen ze mij hun verhaal mee. It's all in the body. Het is allemaal in het lichaam. And what they need right now doesn't matter what I did yesterday. What they need right now is what their body will tell me in the pulse. En wat ze nu nodig hebben, zullen de polsen mij nu vertellen. As we're all beginning to listen to the pulse and learning about the pulse, Dus wanneer we beginnen te luisteren en te leren over de polsen, the grace of it all, de schoonheid daarvan is, no matter which flow I do, left and right will both ultimately be harmonized through mediation. welke stroming ik ook doe, links en rechts zullen uiteindelijk in harmonie komen door de bemiddelaar. So it frees us to simply put our hands on the body and let the light do the work. Het is een bevrijding, we hoeven alleen maar onze handen op het lichaam te leggen en laat het licht het werk doen. In time, yes, you will learn to be perhaps more efficient in your choice of which flow, left or right. Met de tijd zul je misschien efficiënter worden in je keuze of je links of rechts gaat doen. But from the very beginning, we have grace. Maar vanaf het begin hebben we schoonheid. In fact, when I think about the mediator, that's what I call the mediator. Sorry? When I think about the mediator, that's what I call it.
Als ik denk over de bemiddelaar, zo noem ik het dan, the field of grace. het veld van gratie. We live in grace. Grace? Genade. Grace? Ja. Genade. Nee, genade. Grace. Well, that's what they say. I don't know. Nee, grace is... Grace by Ja, bij de genade is een beetje de Bijbelse. So, you mean grace from the Bible? I mean grace in life, that so that no matter what you do, you're never wrong. Het maakt niet uit. Ik heb het over de gratie in het leven, wat je ook doet. Je kunt niet iets verkeerds doen. This is an important concept. I want to make sure we understand grace. Ja, we moeten Yes, het woord gratie goed, of genade goed begrijpen. Okay? Ik denk There's a generosity to grace. Als je genadig bent, dan heb je dus die generositeit ook. There's freedom in grace. Er is vrijheid in gratie. You will never be wrong because of grace. Je zult nooit fout zijn doordat er genade is, gratie is, whatever. Ja. Because the mediator, again, as that expression of grace, Want de bemiddelaar als de uitdrukking van die genade is constantly bringing left and right back into balance so that both will help the body, left and right. brengt continu het lichaam links en rechts in evenwicht. Okay? We've got to stop soon, but I want you to understand that freedom. That it's so foreign to our minds. Ik wil dat je die vrijheid goed begrijpt, want het is zo vreemd voor ons verstand. We live in a world of right and wrong, Wij leven in een wereld van goed en slecht, of good and bad. van goed en slecht, We have red lights and green lights. Yeah? groen licht, rood licht. So, Jin Shinjutsu says you cannot do it wrong. De Shinjutsu zegt, je kunt het niet fout doen. I said it yesterday. The mind hates that. Daar heeft het verstand een hekel The aan. mind just hates it because the mind is always evaluating and judging. Het verstand wil altijd evalueren en oordelen. So instead of trying to do the right flow, In plaats van de rechte stroom proberen te doen, put your hands on the body and let the light do the work. leg je handen op het lichaam en laat het licht het werk doen. All the time that we spend trying to decide which one is the right flow is time lost that could have been put into harmonizing the body. Al die tijd die we nodig hebben om te beslissen links of rechts is verloren tijd die we kunnen gebruiken om het lichaam te harmoniseren. I guess it's time. Thank you. Thank you. Perfect. Good. En Mary die heeft gekozen om 11, 12, 4, 3 stroom alleen rechts te illustreren. Mary chose to illustrate 11, 12, 3 and 4 flow only the left side. Ja, tell us something Only- about it. only which one? Heeft ze When we ontdekt- talk right about it in side. the class, I will talk about it. Yes. Ik zal erover spreken. It's the same thing though. You Yeah. do have a 4 and a 12 and 11 and a 3 on both sides. Ja, Je hebt aan beide kanten die 4 en die 12 en die 11 en die 3. ik vind het spannend omdat ze dus, als je kiest alleen links op te schrijven, komt dat het meest alleen links voor. Dan stel je dus voor dat dit het meest alleen rechts voorkomt, maar het zijn energiesloten die veel met een 9 loslaten van het oude begin van het nieuwe. Sorry. Okay, Is it a I'm question? excited because you told us that when she just write the left flow, it means because it is more often in. Her experience of people she worked with more often needing the left flow. Then you can imagine that when she writes the right one, it is the other way around, and I find that exciting because the logs, like the 9, for example, has to do all with the old and the new, and so I'm just wondering. You already told that you will come back on it. There are only 2 flows in the Yeah, that's the other text 2 that are right flows. I believe there's only 1 in text 1. Ja. Er zijn maar 2 stromen die als rechterstroom zijn afgebeeld en 1 in tekst 1 geloof ik. The I flow. De ovenstroom. And then she lists the right eye flow, En which daar helps the left eye. heeft de rechter ovenstroom geïllustreerd en die helpt het linker oog. It's on page 24, I believe.
And why would she, in that case, use the right flow? Waarom wil ze in dat geval de rechte stroom gebruiken? Which eye does the right flow help? And which eye is weaker in most people? Welk oog is zwakker bij de meeste mensen? The left eye. Het linkeroog. Because again, we're left brain dominant, which strengthens the right eye in most humans. Want we zijn linker hersenhelft dominant en dat heeft een effect op het rechteroog. Doesn't mean that we don't have a right eye that needs help sometimes. So you would use the left flow. Betekent niet dat ons rechteroog nooit hulp nodig heeft, dan kan je een linkerstroom gebruiken. Keep it simple. Hou het simpel. And know that the mediator will always bring it back to the center. En weet dat de bemiddelaar het altijd terugbrengt in het midden. Good. So I'm going to suggest that you hang on to your little finger today and really get to know your little finger a little better. Okay, thank you. Let's go to the other side. So that was the fabulous Wayne Hackett. And I hope that you will all enjoy this very much and learn a lot. Bye. See you soon.